We hadden niet veel tijd in Kopenhagen. Nauwelijks voldoende om in recordtempo door deze rustige stad te draven en hier en daar wat opnamen te maken van de mooie gebouwen, de parken en pleinen. Toen was het al zondagmorgen en gingen we van het Palace Hotel de spelers van ons voetbalelftal afhalen die deze morgen benutten om ook wat van de stad te zien. U weet het Oranje team maakt een trip door Scandinavië. Speelt in Kopenhagen deze dag tegen de Denen en 4 dagen later in Helsinki tegen Finland. Dit als besluit van het seizoen. Met ons blijken een 40.000 Denen erg nieuwsgierig naar deze wedstrijd. En toch zijn er nog kaarten te koop. Dat kan in Nederland niet gebeuren. Dit overigens weer wel. Enfin, het stadion is toch praktisch uitverkocht als onze jongens het veld opkomen. Even later gevolgd door de in witte broek gestoken gastheren. Lundberg is bij de TOS gelukkiger dan de Vroet. En dus zal Nederland aftrappen. Daar gaan we. De eerste naoorlogse wedstrijd tussen Denemarken en Nederland is begonnen. Na wat heen en weer getrap op het middenveld wil de Nederlandse aanval de Deense verdediging op de proef stellen. Maar die is op zijn post. En direct komen de Denen op hun beurt naar het Nederlandse doelgebied. Er zijn nog geen 10 minuten gespeeld als Oranje plotseling de leiding neemt. Na een goed opgezette aanval krijgt Lenstra de bal en zijn schot verrast keeper Nielsen volkomen. De paar honderd Nederlandse supporters hebben reden tot juichen. Onmiddellijk na dit doelpunt zetten de Denen een hevig offensief in dat door onze achterhoede met steun van de middenlinie voorlopig kan worden afgeslagen. Het is vooral de robuuste Terlouw die in deze periode bergen werk verzet. Een enkele maal weet ons elftal zich aan de druk te onttrekken en dan ook tot een min of meer gevaarlijke aanval te komen. De Deense verdedigers met aan het hoofd keeper Nielsen tonen zich echter niet verontrust. In de 30ste minuut komt de gelijkmaker. Het is Hansen die de Denen aan het juichen brengt. De tweede helft is nauwelijks begonnen als Wilkes met de bal aan zijn schoen door de Deense verdediging glijdt, maar zijn schot gaat naast. Keeper Nielsen mag deze keer nog van geluk spreken. Onze jongens komen terug en weer is het Wilkes die iedereen in verbazing brengt door zijn handigheid en techniek. Hij is hier bezig aan het tweede Nederlandse doelpunt, maar Nielsen weet het nog niet. Nu wel. Nederland staat met 2-1 voor, maar al het kruid is hiermee nu verschoten. Het is van dit ogenblik af al Deense aanvallen wat de klok slaat en onze verdediging krijgt het hard te verduren. Had er 1 goede schutter in de Deense voorhoede gestaan, Nederland zou deze geweldige stormloop niet overleefd hebben. Nu werden het alleen allerbenauwendste ogenblikken, maar die mochten er dan ook wezen. Het bleef 2-1 voor Nederland.